De delegatie van 54 Chinezen is in Nederland in verband met een internationale rappelbeurs in Emmeloord. Er staan verschillende excursies op het programma, zoals nou on Jesterbierum. Dat fabriek exporteert al naar verschillende landen in Europa, Afrika en het Midden-Oosten. Maar die rappel kan in China nog wel een setje broeken. Chinezen eten nu nog vooral rijst. En dat is logisch. Maar aardappel is een heel mooi product en vervanging voor rijst, omdat het een heel duurzaam product is. Gebruikt minder water, hoge opbrengsten per hectare en is een heel koolhydratenbron van voeding. Maar door de komst van grote hamburgerketens raadt je de Chinezen starig om wenton, jerappels en vooral patat. Een van de leden van de delegatie werkt al in de jerappelverwerkende industrie. Hij had hoge verwachtingen van de toekomst. 每年都是10%到15%的速度在增长。 Die groei laakt het grote concern dat het patatfabriek van Jesterbierum bijhet wel aan. De directie zucht kansen. We zijn niet direct in Oosterbierum aan het kijken, maar we zijn wel plannen aan het maken en aan het bekijken wat dat voor Oosterbierum zou kunnen inhouden. Op termijn zal er in China zelfs meer jerappels verbouwd worden moeten om de grote vraag aan te kennen. Maar ik dank in Nederland de goede onverzinning met poortjerappels en machines. 还有就是要有好质量的土豆，好品种的土豆。